People in the party, hot, hot, hot. People in the party, hot, hot, hot. They come to the party on what they got. They come to the party on what they got. I'm hot, you're hot, he's hot, she's hot. I'm hot, you're hot. Ik denk dat we nu al online zijn. Ja? Misschien horen we dat op de tv. Ik denk dat we nu al online zijn. Ja? Misschien horen we dat op de tv. How you feeling? How you feeling? How you feeling? Ja, nou. En nog heb ik de aankondiging doen. Ja, dat zag ik nog wel. Elke dag. Nee, gewoon niet de dingen lopen. Ik loop gewoon. Als de muziek is afgelopen, zeg ik voor gewoon een beeld en dan. Nu is de muziek afgelopen. Ja, dat zag ik nog wel. Dit is eigenlijk leuk, hè, jongens. Vol. Het moet allemaal niet in één keer goed gaan. Ja, dus was boy dus een nodig. Ja. Ja, welkom voor de derde keer. Als de muziek is afgelopen, zeg ik voor gewoon een beeld. Ja, nee, dat klopt. Ik denk, ik duw ook niet meer op het knopje, kan ik het ook niet meer vergeten. Dus voor de derde keer, nu met geluid. Welkom in Oud Geil. met de barbecue borrel van Urkie Grillen. Met Bas Soeren aan de grill. Koen Harbers, onze social media warrior. Ja, welkom. En we hebben Ninja en Mark die wil verschrikkelijk heel bedanken dat we hier de gast mogen zijn in dit pittoreske plaatsje. Dat is fantastisch. We gaan we vandaag gewoon een beetje grillen. Welkom. Ik zie Glenn Luiten daar ook gewoon live op... Snelle zonnebril hebben. Ja, dat is eigenlijk een snelle planka, gek. Jongen. Dat klopt, hè. Dus houseparty heb vooral online. Zoom komt er zo meteen aan. Natuurlijk kakofonie van geluiden niet. Ja, hoe kunnen jullie zich op aanmelden? Wat moeten jullie zoeken op Houseparty? Houseparty is gewoon even zoeken naar Urkie Grillen. Dus dat is hartstikke simpel. Urkie Grillen toevoegen, dan deze live met iedereen. Ja. Zoom gaan we dadelijk toevoegen. De link zet we dadelijk wel onder in de beschrijving. Dus we gaan dadelijk Bas nog even in de microfoon opplakken, zodat er goed lekker in schijven die alles wat er deed op die grill. Ja. We hebben de camera, daar heb vooral vol erbovenop staan. Dat is het gewoon een server. Dus als je toe zit met een doen. Dit is het stadion waar we zitten. De koude is een... Warm de barbecue goed, lekker warm deur. In de beschrijving. Dat is... dat gaat gans goed komen niet. Als er op gas is het natuurlijk een beetje gemakkelijker. Dat snapt we natuurlijk wel. Ik kan me wel een aantal nu voorstellen die dat hebben gekocht. Extra de vuur op gas. Vast en zeker. En ik kan me tussen ook wel nu voorstellen die gewoon die deed van hamburgers hebben besteld. En dadelijk hem zelfs door de hamburger gaan afvallen. Dat kan ik me voorstellen. Dat kan allemaal. We gaan nu ook nog wel het plaatjes van de omgeving sheten, want je kent mich, dat zit je aan de dekkant van de camera helaas niet. Wie fantastisch dat we hier zitten. We zitten wel op een hele unieke locatie. Je tapflesje beelden niet. Ik kan me tussen ook wel nu voorstellen die gewoon die deed van hamburger. Ja, maar dat kan ik goed. Met een heerlijke tapflesje beer, ja. En wat locatie wat ze doen. Want je kent mich, vraag er maar in, zeg het maar, hè. Ja, we zitten in een ouderwetse derentuin. We hebben vroeger de tijgers en de puma's en de berenkooi staat er nog. Hoe zit zit van mij in de beren. Maar normaal gesproken... We zitten het ongeveer met de afstand. Nee, normaal gesproken een aantal jaar geleden, een jaar of 60, 70 geleden denk ik. Ik word er niet bij. Nee, ik ook niet. Toen zaten hier, dit in Degenstein. Kostte jullie voor een paar gulles naartoe komen. 50, ja. Maar normaal gesproken... Het is fantastisch, misschien toch van nog gaat foto's zal ik even tussendoor laten zien. Wat ik in ieder geval wel even op wil attenderen, dat hebben we natuurlijk wel op de social media al voorbij gehad. We hebben een TikTok-challenge en dat vind ik toch zo ruig. Wacht, ik ga eens even kijken hoe ik dat gelaten heb. Julke Klomp heeft op TikTok voorgedaan voor de barbecue dans, dus hashtag barbecue dans. Dus voor iedereen die op TikTok zet, ik laat hem even voor wie komen, dit is de bedoeling. Social media. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Iedereen heeft lol met die
lekker aan, hoera, de barbecue staat aan. Voor iedereen die op TikTok zet, fantastisch. Dit is Ja, de ik bedoeling. vind het chic. Ik ken niet zo goed dansen. Nee, dat is zeker. Ik ben al blij als ik überhaupt ergens in de kroeg sta en ik heb mijn hele keer de log en doen. Maar de barbecue, dat is niet voor mij Dat waard. is een deur te bieden. Ja. Zo, we even uitchecken met Quatsch. We gaan er natuurlijk lekker veel, lekkere muziek rijden vandaag. Dus Yes. we zeggen gewoon erin. We gaan Bas even de microfoon op spelden. Ik ben al blij als ik überhaupt ergens in de kroeg sta en ik heb mijn... Lekker veel, lekkere muziek rijden vandaag. Dus we zeggen gewoon erin. We gaan Bas even de microfoon op spelden. Lekkere barbecue rub maken. Ja, en we zijn weer live. Als het goed is. Ja, Het is toch een geklooi zo in de zon. Niet een goeie god. ja, het is nog allemaal een beetje even houtje touwtje, maar dat kunnen we allemaal goed Het gaat gewoon in de loop van de uitzending, denk ik. Vrij en aan het einde van de uitzending willen vertellen dat we dit concept gingen verkopen. We moeten nog even doorontwikkelen. Geloof ik. Oh, maar goed, daarom is het... we hebben Bas intussen ook op de microfoon, dus... je kent Bas op de achtergrond zijn. Dus ik zou zeggen, Bas, richting tot de camera, vertel eens wat zo meteen gaat staan te wachten, wat de Luiers Jetse toes moeten gaan doen. Ja, we kregen nog het vragen via het berichten door. Ja, moet voor de barbecue aanzetten of hij we dat nu later moeten doen. Ja, als we eens beginnen, om 4 uur, moesten we wel zorgen dat de barbecue natuurlijk al een beetje warm is. Dus jullie voeten natuurlijk, die hebben een gasbarbecue of op elektrisch. Ja, de kolen die moeten lekker warm worden. We gaan zo meteen beginnen. We beginnen ook dadelijk met de ananas. Ook al is het pas het dessert. Maar ja, wie langer dat in de marinade zit natuurlijk, wie lekkerder het is. Dus we beginnen dadelijk met de ananas. Je kunt ze dat nog even in de keuling zetten. Af en toe een paar keer omdraaien, zodat die marinade ook lekker
lekker erin gaat. En daarna gewoon we dan de mooingballs maken. En de rest ziet je dan vanzelf. Dus laat ik verrassen. Zorg dat je de ananas, het mets, een schnieplank en de ingrediënten daarvoor, het limoentje, de ahornsiroop en de kaneel klaar op staan. Dan kunnen we zo gaan beginnen ermee. Voor de lui die denken, oh paniek. We zijn nu live naar de uitzendingen kijken. We hebben even gemist tot er een gans menu is. Wat natuurlijk kent, als je geen Instagram of Facebook hebt, dan heeft je dat kunnen missen. En tot ze wel op een andere manier met een kijken. Het is niet erg, dan stek ze gewoon de grill aan en dan gooi ze gewoon lekker gediepvriesfrikadellen erbovenop. Heerlijk. Kan ze net zo goed bij doen. We hebben voor iedereen wel gaat vandaag. Uiteindelijk gaat het om de gezelligheid. Het gaat om de gezelligheid en het gaat om het samen zijn. Dus hier op Houseparty kun je wel van alles winnen. Je moet hier even van alles accepteren. Je kan een live een uitzending met kijken. Hup. Nou, je moet je het sneller op accepteren. Doe je Zoom gaan we dadelijk ook nog wel doen. En dan kunt dat gaan schoten. Het is eigenlijk een beetje het idee dat iedereen lekker toezins in de tuin zet. Ja. Maar dan toch we dat uiteindelijk dan toch hier samen zetten. Ja, het is een soort synchroon barbecue. Hè? Ja, zo wie die eigenlijk ontstaan is. Om gewoon met z'n allen gezellig je gaat te drinken, je gaat lekker vlees te braaien. Van het zonnetje genieten, want hij is er weer. Zo zag het er vanmorgen niet uit. Hè? Nee, ik maakte me vanmorgen gewoon. Ja, hij is vanmorgen paniek. Ik zeg, zet ik me de hele week toe te zweten met voorbereidingen en dan denk ze, oh yes, het wordt te gek. Dan komt ze hier en is de zon weg. Vanmorgen inderdaad met spullen uitlaaien en denk ze, was er naartoe. Maar we gaan niet te lang kwartje zetten, lekker zomermuziek op, Remco. Wat heb je voor de aanbieding? Ja, we hebben Crystal Fighters aan. Ja, laten we gaan. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Gone down, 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 my love is calling. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Gone down, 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 my love is calling. Come over here with your heart, and I will love your heart with mine. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Gone down, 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 my love is calling. It's our fast moonlight. Nobody will see us go. And I wonder if I did to walk by you once more. Maybe we'll look into my eyes and you'll see just what you done to me. The time is short, and you know we only live one life. Yeah, it was love at first sight, and being by your side is the only thing on my mind. So, do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Come down, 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 my love is calling. Come over here with your heart, and I will love your heart with mine. Come over here.
Nou, fantastisch. Oh, nou goed. Altijd natuurlijk mensen die weggaan. We zijn weer terug, we zijn weer live in de uitzending. We zijn er weer. We hebben intussen voor de camera op Bas gezet. Zodat de voorbereidingen kunnen zijn. Ik zou zeggen, Remco laat lekker op de achtergrond gewoon de muziekje doorlopen. En Bas, de camera is voor dich. Ja. Ik zou zeggen, ga je gang. Goed. We beginnen met de ananas snijden. Dat was gewoon de bovenkant eraf. En natuurlijk dan ook de onderkant. Nou, als je niet voor de ziekenhuis er vanaf. Het is natuurlijk niet lekker om dat te eten. En als je niet zo hem door, zoals je al ziet, het midden is het natuurlijk het bittere ervan. Als je dat niet lekker vindt, kan ze zich dat dadelijk ook nog te vanaf snijden. Sommigen die vinden dat wel lekker, ja, dan doet ze het zitten, maar anders niet zo dicht te vanaf. En dan maak ze allemaal stukken ervan. Bijt ze er in een kom. Het beste is dat ze een kom pakt met deksel. Waarom? Dat ziet je dadelijk wel als ze het geest marineren. Kent ze dat kom, kent ze natuurlijk blijven omdraaien. Dan krijg je aan alle kant hem lekker gemarineerd. Nou, wat gaan we allemaal erbij doen? We beginnen met een limoen. Je kunt ze met een engel kniepen, tot ze in ieder geval esterpitjes in zitten, tot ze die opvinkt. Maar ja, we hebben daar ook andere dingen voor. Pers die uit. Daarna pak voor de kaneel. Ja, gewoon een beetje op. De ene vind ik niet lekker dan de andere. Gewoon een beetje op gevul. Ongeveer een theelepel wat ze erin deed. De ahornsiroop. Daar is ook gewoon een flinke scheut van eroverheen. Kent ze hem die gaat mengen of met de hang. Ja, als ze een deksel hebben voor op de komp, dan ligt dat deksel erop en dan rammelt ze hem die doorheen, zodat ze de marinade overal hebt. Nou zet ze hem weg in de keuling en dan kent ze hem tussendoor als ze in de keuling komt of als ze er naartoe loopt, kent ze hem even omdraaien en even erin rammelen. En dan kunnen we daar straks lekker op de barbecue gaan grillen. Dat zit wel zo in de keuling. Ja, wat gewoon van de hand doen. Dan gaan we beginnen met de mooinballs. Die gewoon voor maken. Ja, wat hebben ze er allemaal voor nodig? Pak het even erbij.
Het gehakt. De yes. De Italiaanse de gruyère. Knoflookpoeder. Eier. Paneermeel. En de melk. Zorg dat ze de ingrediënten even hebt. Dan gaan we er zo met verder. De mannen zal even een muziekje gaan opstarten. En dan gaan we zo de mooiwas maken. Dan kun je ermee in de slag. Mocht je nog vragen hebben over de ananas. Vroeger een beetje dat het af en toe snel gaat. Bel even op. Dan kunnen we dich live even helpen met de problemen. Maar eigenlijk wordt het niet zo moeilijk. De ananasje gaat kaneel erbij. Ahornsiroop. En limoentje persen. Dus dat moet denk ik niet te moeilijk zijn. Applaus voor Was! Hey! Hoppa! Hoppa! Eerste gerecht eigenlijk, wat er nu doorheen is. Eerste gerecht wat dadelijk, we beginnen een beetje angstoma. Ja. We zijn met het dessert begonnen. Omdat het langste moest garen, of in de marinade moest liggen. Feitelijk. En dan wordt het lekkerste. Dus ja, ik ben benieuwd wie dat dadelijk gaat smaken. Het gaat gewoon goed komen met Bas wat vanavond. Achteraf echt een grillmeister aan Ja. natuurlijk. Dat Die is staat. ons voordelig. Ik Is geef je me dat laptop toe. goed verzekerd? Ik zie een terug het aas. Ja, nee, dat is niet zwaar. Dat is heerlijk. Mijn vriendin laat af en toe de telefoons en laptops vallen, dus Ik vind toch ook dat zijn verzekeringen... ijsbak. Ja, in de verzekering is daar wel oké in. Tijd voor een lekker muziekje of niet? Yes! Oh wacht, ik ga trouwens ook nog andere leuke dingetjes zijn. Want ik heb natuurlijk de ganse week een beetje liggen hobbyen met van alles gaat. Ananas, kijk. Kijk mijn beeld staan. Ja. Ja, is toch niet gezellig? Is toch zo We gezellig? hebben echt te veel tijd. Gewoon te gek. En dus gewoon hartstikke gezellig met een ananasje erbij. Kun je met die gans goed. In de tussentijd gaat Bas lekker door. Remco gooit het muziek aan, jong.
Chance